de business ha. Mi nombre es Tania Vita Meizas y ahora me es un tópico también hobby más interesante. Banda de asunto de compliance, pero es aquí me quiere para nos cada un que crece en los negocios, lo importante, para pensar un tiki más arriba otro método en algún tiempo. Entre otros, el lean management. Ahora me tiene manera Will Brooks, que está un consultant, está especializa entre otro arriba el tema de de lean management. De mes meneer Brooks te va pia mas mi jong Hollandes is ons erbij over na e de hiba e conversation tiki mas mi jong na Hollandes. Will, welkom. Bonaki, de vita masje danki. Ik heb onze luisteraars verteld dat wij het gaan hebben over lean management, omdat daar een en ander vooral heel veel voordelen zijn voor ondernemers op het moment dat zij wat de technieken van lean management aanpassen. Ik heb jou hiervoor speciaal uitgenodigd, omdat ik weet dat jij best wel veel doet op dat terrein. Dus als ervaringsdeskundige, maar ook als trainer, moet ik hierbij zeggen. Wil ik jou als eerste vraag sowieso vragen. Hoe kom je eigenlijk bij het onderwerp lean management? Nou, op de allereerste plaats is het zo dat ik als consultant heel graag mensen help. En altijd op zoek ben, en als consultant ben je nieuwsgierig. En dan ben je op zoek naar manieren, hoe zou je mensen nou kunnen helpen? Mm-hmm. Of beter kunnen helpen? Of hoe kun je bedrijven die je adviseert nog beter kunnen helpen? En op een gegeven moment hoorde ik van lean management. En toen dacht ik van, wauw. Ik ging de training doen en ik vond het ontzettend leuk. En wat blijkt, het werkt ook nog in de praktijk. Okay. Dus wat dat betreft kan ik ook uit eigen ervaring praten, zoals je dat ook zo zegt. En ik heb ook gezien dat er steeds meer en steeds meer mensen geïnteresseerd raken om iets met lean management te gaan doen. Nou, is mijn vraag weer het volgende. Want wij weten, jij woont al een paar jaar hier op Curaçao. Of een tijdje hier op Curaçao. En meer een deel van de mensen die een tijdje in Nederland hebben gewoond of in andere plekken op de wereld, zeggen we altijd, alles wat logisch is in een ander land is vaak onlogisch hier op Curaçao. Ja. Lean management, je hebt gezegd dat het ook makkelijk toepasbaar is op Curaçao. Mm-hmm. Misschien is het handig als je eerst vertelt wat lean management is en dan dat we dan overgaan naar hoe dat het beste of hoe dat goed toegepast kan worden hier. Ja, zeker. Nou, op de eerste plaats, het was de bedoeling om het wat makkelijker te vertellen. Mm-hmm. Nou, ik zal wat moeilijk beginnen. Oké. Okay. Lean management is een methode, een manier van werken waarbij de klant centraal staat. En dat lijkt een beetje een definitie, maar het is echt zo waarbij de werkprocessen, daar zal ik dadelijk wat meer over vertellen, gericht zijn op het zoveel mogelijk creëren van waarde voor de klant. Dus met de klant bedoelen we de uiteindelijke consument? Of onze eigen klanten, zoals wij allemaal als ondernemer, iedere ondernemer van ons heeft een klant. Okay. En alle klanten zijn gebaat bij zoveel mogelijk klantwaarde. Want daar betalen ze je voor. Dus als we het hebben over lean management, is het eigenlijk voor bedrijven die graag wat meer klantgericht willen gaan werken. Begrijp precies, ik jou goed? Precies, dat is een van de voordelen die lean management biedt. Oh, daar hebben we het zeker nodig van. Ik zal eens een voorbeeld geven. Stel als de Belastingdienst nu naar ons als klant zou kijken. Ik weet niet of er de ondernemers zijn die al eens een keer een bezwaar hebben ingediend bij de Belastingdienst. Nou, wat je gaat doen, je weet inmiddels dat je eerst een kopietje moet maken. Mm-hmm. Dan ga je naar loket A, daar zetten ze een stempeltje erop. Dan ga je naar B, dan moet je wel eventjes wachten. Dan krijg je een zegeltje, dan moet je weer naar een andere loket. En als ondernemer, als je dat als ondernemer zou doen, zou je zo failliet zijn. Dat wil je niet, dat kan je ook niet. Klopt. Dus wat je wil, is eigenlijk dat al datgene waar je niks aan hebt als ondernemer, bij die Belastingdienst, dat ze dat zouden schrappen. Dat je in één keer goed en meteen snel zou worden kunnen behandeld. Dus dan hebben we het over de materiaal wat in het proces, zit. Mm-hmm. En ook de tijd of? Correct. Bij lean management kijk je naar het hele proces. Van het begin tot aan het einde. Mm-hmm. Dus als je een ondernemer bent die bijvoorbeeld meubels maakt, dan ga je kijken wat wil die klant. Dan maak je een tekening, je maakt een schets, dan gaat het in de productie. En uiteindelijk ga je dit hele mooie pronkstuk wat je gemaakt hebt voor de klant, ga je afleveren. Nou, dat hele proces, wat daar gebeurt, dat is eigenlijk de waardestroom. De stroom dat waarde biedt voor die klant. Dat is waar de klant ons voor betaalt. En wat we doen in die waardestroom, is dat we zo goed mogelijk kijken, waar zitten verspillingen, waar moet de klant wachten? Of waar worden fouten gemaakt?
Of waar moeten dingen dubbel gedaan worden? Of worden ze niet goed gedaan? En dat maakt vaak dat je veel met een product bezig bent en dat kost geld. Okay. Of dan een product ergens blijft liggen. En dan ga je voorraden creëren. En dat wil je ook niet, want dat kost ook geld. Of je moet ze afwaarderen. Dus wat dat betreft, op het moment als je zo goed mogelijk met Lean omgaat, met die methode, met die manier van werken, haal je alle verspilling eruit. Ga je terug naar zo min mogelijk fouten. En dat betekent dat je heel veel geld als ondernemer overhoudt. Dus bespaart je geld. Je kwaliteit gaat omhoog. En je klant wordt sneller geholpen. En dan ga ik dadelijk nog iets vertellen, want het komt uit Japan. Wat de Japanners doen. En dat is fantastisch. Nou, je maakt me al gelijk nieuwsgierig. Wat doen de Japanners? Ja, wat de Japanners doen. Dan moet je je zo voorstellen, Nivita. De methode komt uit de jaren 70 in Japan. Wat blijkt er namelijk? De jaren 70 was een oliecrisis. Mm-hmm. Alle bedrijven, heel veel bedrijven, maakten verlies. Ook in Japan. Maar er was één bedrijf die deed het ontzettend goed. En dat was Toyota, de automobielfabrikant. Klopt. Er zijn er twee onderzoekers uit Amerika. Die zijn naar Japan gaan kijken. En die dachten, hoe kan het nou zo zijn dat iedereen het slecht doet en Toyota doet het zo goed? Nou, wat bleek? Ze zijn ontzettend goed in het uithalen van fouten in het proces. En ook de verspillingen zo laag mogelijk houden. En op een gegeven moment zagen ze ook dat die proces, zeg maar dat band waar die auto's op gingen, dat die mensen iedere keer bezig waren met het continu verbeteren van het proces. En misschien ook wel wat wij nog kunnen leren van die Japanse managers, is dat ze midden tussen hun mensen staan. Ze hebben respect voor die mens, ze luisteren goed. Op het moment als er een probleem is, gaan ze er naartoe. En wat je ziet is met name dat die medewerker in dat team, die teamlid, die kan zelfs die productieband stopzetten. En dat is nogal wat. Als er duizenden auto's op die band staan, kan die medewerker kan die band stopzetten. En dan gaat ook iedereen als een kanon naar die medewerker toe en dan gaan ze samen het probleem oplossen. Okay. En zo snel dat het weer verder gaat. En ik denk dat is wat prachtig wat we met z'n allen nog kunnen leren. Samen. Nou, dat is handig, want in principe focussen dan de bedrijf, dus in dit geval Toyota, die focussen dan op de punten dat echt gewoon goed gaat. Mm-hmm. En die proberen ze dan te hanteren. En alles wat in het verleden misschien fout is gegaan, houden ze in een soort van logboek bij, begrijp ik dat goed. Correct. En die tackelen, die kunnen ze dan sneller tackelen op het moment dat zo'n probleem weer voorvalt. Het doet me gelijk denken aan de helpdesk van de ICT-helpdesken. Mm-hmm. Want heel vaak bel je en dan hebben ze altijd een vaste riedeltje van vragen dat ze doorheen gaan. Maar je merkt wel dat op het moment dat zij stapsgewijs door het probleem lopen, dat je wel snel geholpen wordt. En dan weet je gelijk waar het probleem zat. Dus ja, één ding waar ik altijd blij van word is, mm-hmm, als zo'n probleem weer een keer voorvalt, hoef ik ze niet weer te bellen. Want dan kan ik al die stappen die ik dan nog steeds kan onthouden, ja, nagaan om dan te vermijden dat ik misschien met iemand moet gaan lopen bellen of even moet wachten. Ja, helemaal correct. Nivita, je slaat de spijker op zijn kop. Daar komt ook het test voor processen, dat komt van Lean. Echt waar. Als je kijkt naar grote callcenters. Mm-hmm. Ik ben eens in een callcenter geweest, daar werkten honderden mensen. En wat gebeurde er? Als er langer dan zoveel seconden die call was, dan kwam er op een gegeven moment een oranje licht. Op een gegeven moment kwam een rood licht. Mm-hmm. Zoveel, of nog een minuut geloof ik. En dan kwam de directeur uit zijn kamer om te kijken wat er was. En dat is eigenlijk precies wat jij zegt. Het goed vastleggen, wat gebeurt er, het oplossen, kleine verbeteringen en het iedere keer wat beter maken, zodat je de klant nog beter kunt helpen en dat hij terugkomt bij je. Dat klopt. Is eigenlijk wat je interessant, doet. Want heel vaak merk ik dat wij hier op Curaçao niet genoeg training daarin hebben en vorming daarin hebben voor ons personeel. Zodat zij precies weten wat ze moeten doen op het moment dat iets verkeerd gaat. Ja. Want ik merk vooral bij kleinere bedrijven dat de top, dus de management, mm-hmm, of degene die het bedrijf heeft opgericht, concept heeft geschreven, die weet heel vaak wel hoe alles werkt. Maar degene die halverwege het succes van het bedrijf binnengestroomd is, die weet het vaak niet. Ja. En vaak merk je ook aan de hele houding al van, oh jee. En dan zeggen ze, ja, maar ik werk net een week hier of twee weken hier. Maar als klant verwacht je dat degene die jou te woord staat,
dat die persoon alles gewoon weet, ongeacht hoe vaak of hoe lang zij bij een bedrijf werken. Dus dat is wel een goed punt. Mijn vraag is nu, want ik hoorde jou ook net iets vertellen over kostenvermindering. Een grote kostenpost in bedrijven zijn sowieso de mankracht, de human resources. In hoeverre betekent lean management ook inkrimping van personeel? Ja, in principe is lean management niet gericht op het inkrimpen van personeel. Het is wel zo dat de kosten, dat je kosten kunt verlagen met ongeveer 30% in je organisatie. En dat je klanten in de doorlooptijd kunt terugbrengen tot 40-70%. Als je het goed aanpakt en je kwaliteit stijgt met 30%. Die dingen zitten allemaal met elkaar in balans. Mm-hmm. Dus je kunt en je kosten terugbrengen, maar het is niet gericht op het snijden van mensen, niet gericht op reorganisaties. Daar is het niet voor bedoeld. Maar waarvoor bedoeld is dat je iedere keer met je team kleine stapjes maakt om dingen te verbeteren. En de tijd die je overhoudt, kun je steken in het verbeteren van het proces, van je werkproces, je waardestroom, om je product te maken of je dienst te leveren aan je klant. Oké, dus je kan die mensen ook bijvoorbeeld een andere plek geven die dan het proces op een andere manier beter kan ondersteunen. Absoluut, dat is de bedoeling. Oké, leuk. Dat geeft al een goed gevoel, want dat is ook iets wat ik merk dat heel veel bedrijven moeite mee hebben om mensen te ontslaan. Vooral mensen die al heel lang voor hun heeft gewerkt en heel lang hun bijdrage hebben gegeven aan het succes van het bedrijf. Dus dan kan ik me voorstellen dat ze dan geen voorstander van lean management zullen zijn. Mm-hmm. Als het betekent dat zij ook afscheid zouden moeten nemen van dit soort valuable medewerkers. Absoluut. Van hun. Ja. Eerder had je ook al aangegeven dat lean management sowieso het vergroten van producten, diensten en dergelijke kan verhogen. Mm-hmm. Maar ook terugbrengen van doorlooptijd voor klanten. Ja. En daarnaast het verlagen van kosten. Ja. Zijn er bedrijven hier op Curaçao, of nou, niet bedrijven hier op Curaçao, mm-hmm. want je hebt net aangegeven dat je niet zo lang nog in Curaçao bent. Zijn er bedrijven die jij kent, waarmee je gewerkt hebt, die dit soort resultaten heel opvallend waren, waar jij iets over kan vertellen? Ja, er zijn bedrijven waar ik voor gewerkt heb. Laat ik zo zeggen, we hebben een tijdje geleden voor de eerste keer hebben we een training gehouden, ook voor financiële mensen. En die waren razend enthousiast. Er zat ook ministerie bij, er zaten ook rekenkamer bij. En die waren heel enthousiast, want zij dachten voor de eerste keer, hey, want wat je gaat doen in proces, je gaat het meten. Mm-hmm. Je gaat dingen meetbaar maken. En dat hadden ze nog niet gedaan. Ze hadden nog nooit zo naar een proces gekeken. Van, kunnen we dat dan doen? En waar zitten dan verspillingen? Waar zitten de fouten? En hoe kunnen we het oplossen met elkaar? Oké, dus tijdens het opzetten van een, laten we zeggen, zo'n scan van lean management, worden ook een bepaalde hoe zeg je dat nou? Dingen waar je tegenaan kunt mee, dus maten in het proces aangegeven? Ja, wat je doet is van, stel je doet een intake met een klant. Mm-hmm. Ik heb eens een keer jou horen vertellen van, ik ga dat heel goed analyseren. En wat je eigenlijk doet is meten van, hoe lang doe je over zo'n analyse? Nou, dan ben je misschien 20 minuten bezig, of 40 minuten, of 50 minuten. En wat je eigenlijk wil, is dat je dat in één keer goed doet. Dan kan het best zijn als je met een team werkt, dat, en je moet wat overdragen aan een ander, dat er fouten gemaakt kunnen worden. En wat je wil, is dat je dat gaat voorkomen. Dus je gaat een aantal dingen doen. Je gaat kijken van, hoe kan ik dat nou zo goed mogelijk opschrijven? Hoe kan ik dat nou zo goed mogelijk overdragen aan de ander? En hoe kan ik nou zo min mogelijk fouten maken dat ik die klant niet nog een keer hoef te bellen? Of dat die klant ergens nog eens een keer naar jou terug moet komen, maar dat je dat in één keer goed doet. En dan zie je ook dat ook zijn vruchten gaat afwerpen, want dan ga je van leren met elkaar. En de volgende keer doe je het nog sneller, doe je het nog beter. En daar is waar Lean over gaat. Dus het verbeteren van je organisaties, stap voor stap. En in Lean noemen ze dat perfectie. En Lean zegt, perfect ben je nooit. Je kunt altijd leren. Dus in dit geval, het eerste stap voor om lean management te introduceren is dan ook een soort van scan van het bedrijf gelijk vast te leggen, zodat je dat telkens tegenaan kunt controleren om te zien of je vooruit bent gegaan of niet. Klopt dat? Correct. De eerste stap wat we altijd doen is kijken, wat is de waarde, wie is jouw klant en waar heeft hij behoefte aan?
En stap 2 is, en wat moet je dan doen om tot dat product of dienst te komen? En dan gaan we dat meten, stapje voor stapje, wat je zegt, gaan we meten welke stappen en welke fases zo'n product doorloopt om naar die klant te komen. En dan gaan we opschrijven met elkaar. Nou, interesting. Dat is sowieso interessant. De gouden vraag sowieso voor het programma. Is lean management ook toepasbaar voor SME's, dus kleine en middenbedrijven? Want zoals je weet bestaat Curaçao van pakweer 98% small and medium enterprises. Wat suggereer jij? Ja, ik zou zeggen doen. Want waarom? Op de eerste plaats is lean management een hele praktische methode. En daar is ook waar ondernemers behoefte aan hebben. Ik ben zelf ook SME. En als ik al kijk dat wat wij doen met twee mensen in ons bedrijf, wat daar fout kan gaan, dat wil je niet. Dus door dat goed met elkaar te bespreken in zo'n bedrijf, kan je dat verbeteren. En met name in SME, ik heb voor een blad heb ik 4 SME's heb ik eens geïnterviewd over van, goh, hoe doet u nou zo'n intake met de klant? En allemaal doen ze het anders. En wat zou het toch mooi zijn als ze ze alle 4 bij elkaar zouden zetten, ja, ze van elkaar kunnen laten leren. Mm-hmm. En dan gaan kijken, goh, wat kan ik nou van jou leren? Waar zitten mijn fouten? Zodat ik mijn klant sneller kan helpen. Ja, dat is sowieso een interessant punt. Dus dat stimuleert ook nog een beetje samenwerking in de branches. Ja. Dus het is eigenlijk een beetje precies hetzelfde waar we net met de heer Magdalena over hadden. Dat zij alle compliance officers van de verschillende verzekeraarsbedrijven bij elkaar zetten. En zo kunnen concluderen wat trends zijn en wat geen trends zijn, om zo tot een beter proces te komen betreffende het meldproces. Ja, dat is perfect. Leren van elkaar is belangrijk. En wat ook is een gegeven moment dat je ook van andere branches kunt leren. Als je eens kijkt bijvoorbeeld hoe mensen in een ziekenhuis geopereerd worden, dat is vaak zo'n hele machine wat er gaat. Ik ben eens een keer geopereerd op 1 dag. Mm-hmm. Van de intake tot en met de operatie. Als je ziet hoe dat gaat, dan denk je van wauw. En als ik dat nou eens een keer vertaal naar mijn eigen bedrijf, wat kan ik daar nou van leren? Ja, niet dat je dan als patiënt zo op die bank ligt en denkt van wow, nu moet ik gaan leren. Maar je zit achteraf denk je wel van hoe hebben ze dat nou gedaan? Wat maakt nou dat ze zo succesvol zijn in een ziekenhuis? En hoe kan ik dat voor mijn bedrijf gebruiken? Nou, dat is sowieso interessant. Meneer Brooks, ik wil je sowieso ter afsluiting even vragen om ons te melden wanneer je de volgende training geeft. Want ik heb eerder bij het begin van het gesprek ook aangegeven dat u trainer bent ook op dit onderwerp. Mm-hmm. En dus ik was eigenlijk best wel benieuwd naar wanneer de volgende cursus, workshop, training in dit geval over dit onderwerp zal plaatsvinden. En sowieso ook waar ze moeten zijn om, als ze zich aan moeten melden en dergelijke. Oké. We geven op woensdag, volgende week woensdag, mm-hmm, 16 maart, geven wij een volgende training. Dat doen we samen met onze trainingspartner IM Consultancy. Wat bedrijven kunnen doen of wat mensen kunnen doen als ze geïnteresseerd zijn. Ze kunnen zich aanmelden. De kosten zijn €595 inclusief OB. Mm-hmm. En we gaan ze van alles en nog wat leren. Op 1 dag hebben ze inzicht en kunnen ze bijna al aan de slag. Oké, dus het is een hele dag training? Het is een hele dag training van 8 uur 's ochtends tot 5 uur 's avonds. Kosten zijn €595 inclusief omzetbelasting. En dat is bij IM Consultancy. En mensen kunnen naar de website, mm-hmm, www.leancuraçao.com. Dat is eigenlijk het makkelijkste. Makkelijk te onthouden. En de rest wijst vanzelf. Oké, nou bedankt. Radio Diente, para nos bij finalizar, mi quiera dias ponente que highlight na evento nangu tabaitin, camina ku bosnang como empresario, por saca más información y empoderamos a una compañía para sobre todo empoderar sobre por crecerle. Mita comienza con el último training que ya acaba de mencionar, que está arriba woensdag 16 de marzo. Por buscar información arriba linkurosol.com. Mita también lo post después y detalle en el training arriba en nuestra Facebook page, que está The Hub, The Business Hub, The Hub. Bana di esei tambe mi ke bolbe dis recorda e training ku tabaiting di parti di FAU Mod
hoe dat om lugar. Die 24 de maart, também partij me hinta. Por manda e-mail para supervision@fiucurosal.cu. Ribe Facebook page também. Por mira, outro detalhe, né? E também tem evento também, que é 12 de maart. Esse é também da TEDx Curaçao. Para pessoas que estão fanáticas de actor de TEDx Films, né? Nós também temos nosso eigen TEDx event aqui na Curaçao, que chama Bridge Borders. Riba mi Facebook page man buta un link dus inalan tambe bo sampa e mas informacion ye sei e mi kera invita bo snan cordialmente pa skucha nostro be otro siman pa so otro siman mi tabaiting algun invitaro tambe sumamente interesante kuta zoizo stakeholders nan pa bo snan kuta empresario da op interesante pasar ken nan tai kin nan dasi inanta bin papi over di seminario Innovate Your Business Now kuta baita tuma lugar dia 22 de maart. Et word organizado door di meio kuta Ministerio de Economies en Ontwikkeling, vertegenwoordiging van Nederland, Aruba, Curaçao en San Martin, KVK e City. Que mendi sintoniza con nos otro siman. Mesmo hora, mesmo momento di 9 pa 8, TCFM 93.3, canal 26 na TDS, y Box Digital Canal 3 y no olvides también nos app. El programa está de 7 para 8. Me quiero hacer más verspreek mi mes drásticamente, pero no olvides de 7 para 8 no vos anta en nuestro B con más información. Y no queda nada más de neem afscheid. Mi nombre es Tabata Nevita Mezas y Tabata un placer para presentar The Business World. Thank you.